hier achter je gaat het dit jaar gebeuren, hè? Ja, dat klopt inderdaad. Eerste Hilton in Limburg, buiten de Randstad. Dus ja, welkom. Je bent een van de eerste die het ziet, ook van binnen. Ook van binnen. Inderdaad, gedurende het interview laten we wat beelden zien van binnen. Een heel mooi gebouw. Maar ik kan me voorstellen wel een hele rare tijd om sowieso in te ondernemen en om zo'n prestigieus project te ondernemen. Nou ja, we hadden het er al kort even over. Het geeft een beetje een schizofreen gevoel, kan ik je wel heel eerlijk zeggen. Want van de ene kant, het is allemaal drastische maatregelen. Hè? Onze branche ligt op zijn gat. Weinig mensen die naar een hotel komen. En van de andere kant, ja, je ziet het. Hier wordt volle bak gewerkt aan de opening van de Hilton. Dus dat geeft een hele bijzondere dubbel mindset, gevoel. Dubbel gevoel. Het is, we zijn er heel trots op natuurlijk. Hè? Uiteraard. Dat ik dat voorop stellen. Maar vind je dan elke dag toch wel in jezelf die power van... Ja, ondanks weer een teleurstelling van een persconferentie, ga maar door van, ja, we zetten toch door. Het zou ook respectloos zijn, vind ik, als ik hier in mineur zo'n pand zou binnenkomen. Moet je kijken, het is een fantastisch pand. Het is gelegen in mijn stadje, in Sittard. Het is het eerste Hilton buiten de Randstad. Fantastische partners, dus wij doen dit samen met Mulders Vastgoed. We doen dit samen met Laudi Bouw en Ontwikkeling. En ja, goed voor alle stakeholders, voor iedereen die betrokken is. Ja, goed. Ik krijg er gewoon energie van. Dat ook nu als ik erover praat, het is gewoon echt gek om mee bezig te zijn. Ja. Je zegt, ik hoor wel een datum dat we open mogen. Nou goed, hier heb je sowieso nog wel een paar maanden de tijd. Hè. Laten we hopen dat we dan zeker klaar zijn. Maar hoe plan je dan zo'n richting in opening? Want ja, normaal heb je een stappenplan van, nou, dan gaan we vacatures zetten voor personeel. Dan gaan we marketing inzetten. Maar ja, dat is een beetje een flexibel schema, of hoe moet ik dat dan zien? Ja, dat is wel een flexibel schema, kan ik je heel eerlijk zeggen. Ja. De opening van het hotel gaat in heel goed overleg, zowel met Hilton, maar ook met Mulders Vastgoed. Ja. En ik kan dat niet vaak genoeg benadrukken. Voor een ontwikkelaar is het normaal gesproken natuurlijk heel belangrijk om zo snel mogelijk open te gaan. Voor mij als hotelier natuurlijk ook, want normaal gesproken als je mij zou vragen wanneer wil je open, ja, dan zou ik ook zeggen, doe maar gisteren. Alleen deze tijd is zo bijzonder dat wij niet 1 keer en ook niet 2 keer, maar nu inmiddels al 3 keer aan Mulders Vastgoed gevraagd hebben van kunnen we misschien een beetje remmen, kunnen we misschien een beetje vertragen. En ja, daar gaan ze in mee omdat ze de situatie snappen. En als je dat dan weer naast onze planning legt, dan moet je daar flexibel in zijn. Ja, dat klopt. Ja. We hebben nu als datum gezegd 1 oktober 2021 inmiddels alweer. Ja. En dan moet het toch echt wel gaan gebeuren. En ik mag toch ook echt wel hopen dat we dan weer op volle kracht kunnen ondernemen. Ja, want dit is een project wat dan in oktober open gaat. Fingers crossed. Maar uiteraard heb je ook nog andere hotels. Dus je merkt ook dagelijks hoe de markt reageert op dit moment. Nou ja, de markt reageert niet, want er mag niks. Nee, dat klopt inderdaad. Het is een hele bijzondere situatie nu. Ik ben heel erg blij dat we in Limburg zitten. Ik heb ook collega's in de Randstad waar ik veel mee praat. En ja, daar is het toch echt wel een stukje erger. Die zijn natuurlijk heel erg afhankelijk van de internationale reiziger, de grote zakenaccounts, de grote zakelijke accounts die komen. En wij zitten in Limburg. En ik wist dat natuurlijk al lang. Jij wist het natuurlijk ook al lang. We zijn er allebei heel erg trots op dat we Limburger in hart en nieren zijn. En mensen komen hier naartoe om te genieten van het Limburgse landschap, van de natuur, van het groen, van de rust, van de ruimte. En daar zijn we wel heel blij mee. Ja. Want afgelopen zomer was voor je hotel in Sittard, in Valkenburg, was een topzomer. Ja, de zomer was echt super. Ja. Ik kan je zeggen dat ik op 15 maart liep het wel even dun door mijn broek, omdat ik dacht, wat gebeurt mij nou? Dat gevoel zal niet alleen bij mij zo geweest zijn, maar bij iedereen, denk ik, bij al mijn collega's. Ja, Xavier, heel eerlijk. Dan geef je jezelf een weekje de tijd, nou een weekje is al wat veel, een paar dagen de tijd om even van die klap te bekomen. Ja, en dan is het weer volle kracht vooruit. Je moet wel creatief nieuwe dingen verzinnen, samen met je team, acties verzinnen, marketingacties verzinnen, arrangementen de wereld ingooien. En dat is ook een stukje trial and error, hè? Want we weten ook niet wat werkt. Niemand had een draaiboek van, nou hier is het pandemiedraaiboek en op deze manier komen we dat wel weer te boven. Ja, wat ik net ook zeg, dan komt er een stukje geluk bij kijken. We zitten in Limburg en ja, we hebben goed gedraaid. De tweede lockdown, zeg maar vanaf medio december tot en met nu nog steeds.
Ja, die is wel een stuk heftiger. Ja. Omdat we gewoon, ja, we mogen niet doen waar we zo goed in zijn, wat we kunnen, wat we graag willen. Dus ja, het hotel is open en ja, er mogen mensen komen. Maar ja, dat is het dan ook wel. We hopen dat zorgen langzaam maar zeker voorbij gaan. Als we het hebben, ja, we hadden net over wanneer kunnen er vacatures komen. Is dat een zorg van ja, vacatures openstellen is één, maar hoe zit het met het aanbod qua personeel hier in het zuiden op horecagebied? Maak je daar geen zorgen over? Jawel, ik maak me daar hele grote zorgen over. Kijk, wat wij merken is dat bijvoorbeeld een project zoals dit, het Hilton, als wij daar vacatures online zetten, general manager, operations manager, noem het allemaal maar op. Daar komt veel respons op. De naam Hilton doet ook goed. Het pand zelf is ook fantastisch mooi, dus het is ook een fantastische plek om te werken. Waar ik me wel heel veel zorgen over maak is gewoon echt de dagdagelijkse operatie, zal ik maar even zeggen. Dus het bedienend personeel, het keukenpersoneel. Ja, dat is wel echt een zorg. Ja, dat baart me wel flinke zorgen als ik heel eerlijk ben. Want ja, als we daar ook open mogen en we zijn weer vol zoals vorig jaar, laten we het hopen. Ja. Maar we hebben niemand om een biefstukje te bakken of om met een dienblaadje te lopen. Ja, dan wordt het een lastig verhaal, hè? Valt daar op dit moment iets aan te doen of is het eigenlijk gewoon vacature plaatsen en hopen en kijken wat erop afkomt? Of ja, kun je proactief dingen ondernemen? Ja, je kan als wel, hotelier. Ja, je kan wel proactief dingen doen natuurlijk. Het lastige daaraan is dat in Nederland de hotellerie, of in ieder geval de bediening, de horeca, het is een beetje geworden tot een studentenjob. En dat is best wel jammer, want het is, ja, goed, voor mij is het mijn vakgebied, het is mijn passie, het is mijn hart. Maar ik heb nou niet echt het gevoel dat we er alles uithalen wat erin zit, zeg maar. En ik denk dat dat een joint venture moet zijn tussen alle bedrijven, alle bedrijfstakken in de horeca. Dus de hotellerie, de restauratie, de cafés, de kroegen, noem het allemaal maar op. Ja, en misschien moet je ook wat flexibeler ermee omgaan. Moet iedereen wel Nederlands spreken in de bediening? Is dat een voorwaarde? Kunnen wij niet internationals hier naartoe gaan halen? Ja. Moeten we een stukje gaan digitaliseren? Dus je bedieningstraject, kan dat digitaal? Ja, ik weet het niet. Het zijn in ieder geval wel dingen waar wij naar kijken. Ja. Is er tot slot nog iets positiefs geweest aan het afgelopen jaar? Je hebt bijvoorbeeld 2 kleine kinderen. Heb je daarmee tijd aan kunnen besteden? Heb je ergens toch nog je rust of een nieuwe passie of een nieuwe hobby gevonden? Of is het dat je zegt, flikker op Xavier, ik heb een jaar vol stress en shit gehad en nee, er is niks positiefs geweest in deze periode? Ja, jawel, natuurlijk is er wat positiefs geweest. Kijk, we hebben veel tijd gehad op kantoor. Als ik het dan even zakelijk pak, we hebben heel veel tijd gehad op kantoor om over dingen na te denken, om te kijken of we zaken niet anders kunnen aanpakken, om de bedrijfsvoering van de zaken die we nu doen te optimaliseren. Dus als we dadelijk open gaan, dat we er veel beter voor staan. Ja. En privé, ja, klopt inderdaad wat je zegt. Ik heb 2 kleine kinderen, 2 schatten van jongens. De oudste is nu 4, de jongste is 1,5. Ik had voorheen nooit echt heel veel tijd om met die oudste te gaan fietsen of te gaan voetballen of noem het allemaal maar op. Dus dat is super positief. Maar ja, dat is natuurlijk wel allemaal ook gestoeld op het feit dat papa en mama ook wel een baan hebben, zeg maar, om dat soort leuke dingen te kunnen doen. Maar het is ook wel echt tijd dat het weer gaat gebeuren, want we hebben een kleine 100 man personeel. Hou ze maar eens allemaal bezig. De mensen die bij ons werken, die willen gewoon. Dat zijn echt toppers en we kunnen ze bijna niet meer binnenhouden. En, het is wel weer tijd dat mensen, ze moeten weer bezig zijn en dat merk ik ook aan mezelf. Het moet weer gaan rollen, het feest moet weer gaan beginnen en ik denk ook dat iedereen er wel aan toe is. Dus half mei moeten we gaan beginnen en 1 oktober dat we hier het glas kunnen heffen. Of in oktober. Dat zou een mooi streven zijn. Laten we uitgaan van 1 oktober, maar ultimo half oktober gaan we hier het glas heffen. Dan kom ik het met je heffen. Ja, dat vind ik goed. Oké, doen we. Dankjewel man. Top, dankjewel Xavier.